Hey, welkom in deze video. En vandaag wil ik het met jou hebben over het maken van keuzes. Want uiteindelijk is het maken van keuzes belangrijk om jouw leven vorm te gaan geven. En hoe dat je leven eruit ziet, is met andere woorden jouw eigen keuze. Nu, onlangs schreef ik een blog over hoe dat belangrijk is om steeds bewust te zijn voor je gedachten. Want hoe verder je ook staat in het proces van bewustwording, nog steeds zijn er mensen die denken dat ze dan op een bepaald punt, dat ze er zijn. Dat ze het gehaald hebben, of hoe moet ik het gaan zeggen, dat ze verlicht zijn. Maar net daar zit weer eigenlijk de valkuil van die gedachten. Want van zodra je denkt dat je er bent, ja, mag je eigenlijk al ervan uitgaan dat je er niet bent. Omdat bepaalde veronderstellingen zijn ervan, ik moet eerst dit en dat doen, of die voorwaarden moeten voldaan zijn vooraleer dat ik kan verlicht zijn, of vooraleer dat ik er ben. Ja, dat zorgt er al voor, dat zijn gedachten, dat zijn verwachtingen, dat zijn overtuigingen, dat zorgt er eigenlijk al voor dat jouw gedachten weer voor een aantal illusies zorgen in jouw leven, en eigenlijk jouw leven weer mee opnieuw bepalen. Wanneer je dat gaat beseffen, dat je gedachten jou altijd een stukje gaan sturen, dan kan je weer een stuk vrijer worden van de beperking van je ego. Dus je ego zijn je gedachten, je emoties en je overtuigingen. Als ik naar mijn eigen proces kijk, dan heb ik mezelf heel vaak betrapt op verwachtingen en overtuigingen die vaak zo diep ingeslopen zijn in je gedrag, die zodanig een automatisme geworden zijn, dat ze jou blijven bepalen, dat ze blijven jouw leven beïnvloeden. En wanneer kun je daar bewust van worden? Dan kan je bewust worden als je getriggerd wordt door iemand of een situatie, omdat dan eigenlijk op dat moment je verleden aan de deur klopt. En dat zijn eigenlijk dan eigenlijk de schaduwkanten die jou de kans geven om naar boven te komen en geheeld te worden. Maar ook wanneer je bepaalde verwachtingen of eigenlijk dromen hebt die je wil manifesteren en het resultaat is nooit zoals je eigenlijk zou willen of wat je van gehoopt had. Dus als je in je bewustwordingsproces merkt dat nog niet alles is zoals je eigenlijk zou willen of wat je weet dat zou kunnen, weet dan dat er iets is in je gedachten, je overtuiging of een bepaalde emotie of een bepaalde angst die je nog steeds tegenhoudt. Ook gewoon het idee van, ik moet eerst nog die opleiding volgen en dan zal ik dat of dat kunnen. Of, eerst moet dit gebeuren vooraleer dat kan gebeuren. Van zodra je die overtuiging hebt, dan stuur je dat ook zo de wereld in. En zeker als er daar nog een emotie aan gekoppeld is en voor jou als heel waar aanvoelt, dan gaat het zeker zich zo manifesteren in jouw leven en gaat dat zelfs jouw leven worden. Denk maar bijvoorbeeld na van, hoe denk jij over liefde? Geloof jij in het online ontmoeten van iemand? Of ben je ervan overtuigd, of heb je jezelf aangeleerd, dat dat onmogelijk is? Hoe denk je dat er een relatie moet uitzien? Is dat het klassieke patroon van een man en een vrouw en twee of meer kinderen, huisje, tuintje, boompje? Of kan dat ook op een andere manier? Hè? Hoe denk je over het opvoeden van kinderen? Hoe denk je over persoonlijke ontwikkeling? Hoe denk je over opleiding en educatie? Hoe denk je over het werken met je innerlijke kind? Wat zijn je verwachtingen ten aanzien van jouw relatie of relaties in het algemeen? Ten aanzien van vrienden, je ouders, kinderen als je kinderen hebt, je werk, je toekomst? Dat zijn allemaal overtuigingen die jouw leven blijven beïnvloeden zolang je er niet volledig van bewust bent. En net daarom neem ik even deze korte video op, omdat uiteindelijk hoe ver je ook denkt te staan in bewustwording, eigenlijk is dat altijd ook een illusie en is het niet nodig om te zeggen van ik sta zo ver en zo ver. Want in spirituele waarheid, dus vanuit je zielsaspect, ben je altijd waar je moet zijn op het ogenblik dat je moet zijn. Het idee van een verleden, heden en toekomst, is eigenlijk het lineaire denken van tijd, is eigenlijk een obstructie of een constructie, en obstructie ook, want het beperkt ons in zekere mate, maar dat is een constructie van de mens om controle te hebben over zijn leven. En net daar gaat ascensie en bewustwording over. Dat je leert hoe dat je die controle
over je leven, over hoe dat dingen zou moeten gaan, dat je dat leert loslaten. Zodat je meer en meer kan gaan intappen op de hogere energieën, meer kan gaan afstemmen op ziel. Ik ga eventjes wachten, want passeert een tractor van de boer die hier eventjes verder woont. Dus dat is niet echt ideaal. Waar was ik? Dus op het moment dat je eigenlijk meer en meer leert om die controle los te laten en in te tappen op de hogere energieën, ga je ook meer en meer kunnen gaan afstemmen op jouw essentie. Om van daaruit te gaan leven. En uiteindelijk gaat ascensie daarover. Ascensie is niet alleen maar het verhogen in energie. Ja, dat is het ook. Maar het is vooral het openen van jezelf, zodanig dat je ziel je essentie kan gaan ankeren in je lichaam. En waardoor je eigenlijk in dit leven vanuit die essentie in het leven kan gaan staan en dingen kan gaan bijdragen, gaan werken, gaan leven, alles gaan doen. En dat is ook een van de redenen waarom dat ik bijvoorbeeld de laatste maanden, jaar, ook niet veel meer plan. Als zijnde van, ik moet eerst dat doen voordat ik dat kan doen en dan ga ik dat bereiken en dan ga ik dit gaan verdienen en dan ga ik zoveel dit volgers hebben en dit en dat. Nee, ik stem gewoon 's morgens af op mijn intuïtie. Vraag aan mijn gids en mijn spirituele leiding om te weten van oké, wat mag er die dag ontstaan? Wat is er nodig om mee te geven aan waarde? Wie kan er mijn ondersteuning en de boodschappen die ik deel, wie mag die ontvangen? En dan vertrouw ik daarop ook op dat het ook zo gebeurt. Dus ik laat eigenlijk het resultaat van hetgeen dat ik creëer en wat het voor anderen en voor mezelf zal brengen, laat ik los. Waarom? Omdat op sommige dagen gebeurt er zoveel op energetisch vlak en ook in je eigen proces en in je eigen ontwikkeling, dat je eigenlijk geen ruimte meer over hebt om nog weer te gaan creëren voor anderen. Of als je dan gaat creëren op dat moment, dan gaat het vooral vanuit je mind, vanuit je gedachten, vanuit je ego en draagt dat niet de juiste energiefrequentie. Waardoor dat het nooit het juiste resultaat behaalt of niet het gewenste resultaat bereikt of ja, dus, heeft bij de mensen die nu in dit geval bijvoorbeeld de video zouden bekijken. Bovendien, sommige dagen komt er op gewoon niets, omdat je op dat moment tijd voor jezelf mag nemen of omdat er iets of iemand anders meer jouw aandacht nodig heeft. Terwijl je dan dagen hebt dat je creativiteit overstroomt, dat de dag voorbij gaat en dat je denkt van oh, ik heb nog zoveel ideeën, ik kan nog zoveel dingen doen. Maar ook daar is het dan belangrijk van gewoon te kijken wat dat er kan, wat dat je nodig hebt en de rest gewoon los te laten. Dus of dat je nu je leven gaat gaan aanvangen en leidt vanuit je ego, dus je emoties, gedraging, overtuiging of vanuit je intuïtie, mooi mens, weet, deze planeet is een planeet van vrije wil. Dus dat betekent dat je de keuze hebt om te kiezen tussen je intuïtie, enerzijds, en je ego, anderzijds. Kies je tussen je gevoel of je mind. Vertrouw je op antwoorden van de anderen, van de vaste waarden zoals je het kent, of door de structuren die opgesteld zijn door anderen. Of beslis je om je eigen nieuwe waarheden te creëren en te kiezen voor je eigen leiding. Je intuïtie. Volgen is eigenlijk vertrouwen in jezelf. Is vertrouwen op de waarheden en de kennis en de wijsheid van je ziel. Want uiteindelijk is er maar één iemand die weet wat er voor jou goed is en dat is jouw ziel, jouw essentie, jouw kern. Met andere woorden, kies je voor goed genoeg of kies je voor wat je echt verdient. Als tweeling vlam en indigo heb ik een heel sterke innerlijke waarheidsdetector. En wanneer ik mijn innerlijke richting aanwezen niet volg, dan word ik daar ongelukkig van. En word ik gedemotiveerd, heb ik geen zin meer en word ik soms zelfs depressief als ik te lang niet zou luisteren. En krijg ik situaties als goed genoeg. Dus als ik in situaties blijf die goed genoeg zijn en oké zijn en wel aan de collectieve overtuiging voldoen, dan word ik er zelf niet meer gelukkig van. Omdat het niet meer alleen is met wie dat ik ben en met wat ik nodig heb. En daarom pusht mijn ziel mij om te kiezen voor de waarheid in mezelf. Ook al gaat dat in tegen alle bestaande structuren, gaat dat in tegen de ideeën en verwachtingen van familie, vrienden of kennissen of ruimer de maatschappij, over hoe dat iets zou moeten verlopen of hoe dat ik iets zou moeten doen. I don't care. Ik trek me daar niets van aan.
Waarom? Omdat ik geleerd heb de laatste jaren van hoe meer dat ik afstem op wat dat mijn ziel me vertelt, hoe gelukkiger ik kan zijn. En dat daar gaat deze video ook om, omdat ik ook het jou wens dat je echt vanuit je ziel in het leven kan gaan staan. Het is niet voor niets dat, dat je die ziel bent, dat je hier geïncarneerd bent op dit moment in dit leven. Dus stel jezelf de vraag en wees ook heel eerlijk naar jezelf toe. Kies je voor het pad van de minste weerstand en voor goed genoeg? Of kies je voor het pad dat jou het meeste geluk brengt? En stel dan ook jezelf de vraag, ben je ook bereid om de verantwoordelijkheid op te nemen? Ben je bereid om te doen wat dat nodig is om echt je dromen te verwezenlijken? Wil je echt gelukkig zijn of blijf je maar bij dat goed genoeg? Hè? Het is beter dan niets. Aan jou de keuze. Maar ik kies altijd voor datgene wat het hoogst mogelijk is. En dan daar gaat het ook om een tweelingvlam of om een indigo te zijn. Om te tonen dat het leven anders kan. Dus ben jij tweelingvlam en ben jij een indigo, alsjeblieft, kies dan ook vanuit je zielsaspect voor het hoogst mogelijke wat dat nodig is. Want jij zorgt er ook mee voor dat de nieuwe wereld kan geschapen worden. Dat we hier een nieuw bewustzijn en een ruimer bewustzijn op aarde kunnen creëren. Er zijn geen beperkingen. We leggen onszelf die beperking op. Dus kijk eens naar elk vlak in jouw leven waar je jezelf nog langer tegenhoudt. Waar is er nog meer nodig? Wat kan je veranderen zodat je nog meer vanuit je hoogste, vanuit je potentieel gaat gaan leven? Wie, wat mag en moet je achterlaten, mag je loslaten, zodat je meer kan gaan ontvangen dan wat je eigenlijk tot nu toe altijd maar hebt gekregen, wat je tot nu toe van wist dat het mogelijk was, maar jezelf altijd hebt klein gehouden. Word wakker. Jouw tijd is nu. Niet gisteren, niet morgen, maar nu. Het is tijd om niet langer een slachtoffer te zijn, want dat ben je niet. Dat is ook maar een overtuiging of een idee. En ook de gemakkelijkste weg. Je verantwoordelijkheid opnemen voor je leven. Zorg ervoor dat je het leven kan creëren waar je echt recht op hebt, waarvoor je geboren bent. En ga inzien dat hetgeen wat je nu hebt van je leven, dat dat niet hetgeen is wat je eigenlijk echt volledig verdient. Je verdient meer, je kan meer, je verdient meer. Maar nu is het tijd om het anders gaan aan te pakken, anders te gaan doen. En jammer genoeg is er ook maar één iemand die dat kan gaan doen, en dat ben jij. Jij bent de enige die jouw leven kan veranderen. Aan jou de keuze.